Today I have for you some more Best Singers 2020, alright? And this is Steph Boss again, and this song is called Staring Talent, alright? Staring Talent. I hope I said it right. It seems like a pretty straightforward name, but you might never know. Before we get started, guys, like always, I just want to say, guys, thank you so much for all the love and support on the channel, guys. Thank you so much for liking, commenting, subscribing. A lot of videos are going up. I love and I appreciate every single one of you guys. All right, thank you, thank you. Let me go ahead and put these headphones on so we can get started. Hope you guys have been well. The Best Zangers. It's crazy because with everything that's going on, in 2020, you know, we could always count on, you know, people to make our day better. And like these people that's, you know, in charge of the Best Zangers, I am so happy that they kept, you know, like that they kept it going and they just kept with it. All right, so enough of me talking, Steph Boss. Staring Talent. Let me see. Oh, smile, chocolate skin, waves, water. all right, guys. Ik werd vanochtend wakker door mijn dochter. Yeah. Ze vraagt papa, waar slaapt de wind als hij niet waait? Ik zeg, ik denk boven in de wolken in een tent. En ze wacht. En opeens het besef dat ik gelukkig ben. En ik weet niet waaraan ik dit te danken heb. Ik doe mijn best om op te voeden, maar weet dat je nooit alles in handen hebt. Nooit zo goed gegaan als nu, mijn leven op orde. Maar een kind maakt het vergankelijk. Een les voor mij, ik zeg jou eerlijk, is meer in mijn kleine wereld dan het hebben van geld op de bank. En wat ook je plan, het is allemaal relatief. He's about to cry already. Ik moet denken aan de zus van een vriendin en laat een traan voor haar. Niet te verklaren, dood aan kanker en twee kinderen nagelaten. Denk aan mijn dochter, denk aan mezelf. Wat loop ik vaak te zeiken over wat ik doe of wat ik wil bereiken? En ik zie niet wat ik heb. Pluk de dag, jongen, denk ik dan. Pluk de dag en tel je zegeningen. Tel je zegeningen. Who's this guy next to Wolf? Tel. Tel de sterren voor haar. Tel de sterren voor hem daar. Tel de sterren voor mij. Als je wilt, zal ik er voor jou zijn. Tel de sterren voor vrienden. Al die sterren van mij. Al die sterren van ons. Al die sterren van liefde. Sterren. Ik zie te veel mensen stressen, hoor ze zeggen bla bla bla. Dus ik denk, laat mij maar lekker tralalala, laat mij maar lekker lopen. Meningen zijn sowieso verdeeld en misschien is die van mij er ook wel één te veel. Want laat ons eerlijk zijn, waar draait het echt om? Waar denk je aan als je ligt op je sterfbed? Denk je aan het geld dat je allemaal verdiend hebt? Denk je aan de vrouwen die je allemaal gehad hebt? Kijk mij, bijna 60 jaar, zit op Ibiza. Moet mijn tijd nog komen of is mijn tijd voorbij? Wat je geeft is... Okay, guys, on all seriousness, let me know in the comments down below what is this song about. Because I feel like this song or like this right here is very powerful. And I need to know what this is. So let me know in the comments down below if you guys could translate this for me, please. Is wat je krijgt. Because this seems like it's a powerful, de reflectie van jezelf verpakt in wat gerijm. Maar om eerlijk te zijn, ik kan cynisch blijven doen. We verschuilen achter maskers. Af en toe wel grappig. Okay. Maar uiteindelijk te gemakkelijk. Gezegend ben ik. Ik heb nog steeds mijn dromen. En Diggy, ik kijk. Kijk. I love to see her cry or some emotion. Tel de sterren voor hem. Tel de sterren voor jou. Tel de sterren voor mij. Als je wilt, zal ik er voor jou zijn. Tel de sterren voor jou. Tel de sterren voor vrienden. Al die sterren van mij. Al die sterren van liefde. Tel de sterren voor haar. Tel de sterren voor hem daar. Tel de sterren voor jou, ik. Tel de sterren voor mij, ik zal er altijd voor jou zijn. Zal er altijd voor jou zijn. Al die sterren van ons, al die sterren van liefde. Al die sterren van liefde. Tel de sterren.
Laat ons tellen, al die sterren verliefden. Alsjeblieft, zo mooi gedaan. Het is niet het liedje, het is niet de zanger, het is de tekst. Alright, okay. I need to know, guys, I need to know. In the comments down below, please translate this for me. And thank you guys so much for watching. Like, comment, subscribe. A lot of videos going on the channel. Alright, best saying is 2020, we are here and we are lit. Alright, thank you guys so much for watching. Be safe out there. Almost to 4,000 subs. Hit it and then let's pass it. I'll see you in the next one, okay? Peace.